Inmiddels is dit het jaarlijkse hoogtepunt van de voorbereiding op de vastelovend het alternatieve LVK met in de feestzaal Ruud Kleine. Ja, de klomp op het podium, winnaar van 2011. Hey! Het tweede leedje vorig jaar onze strijden. En daartussen durft te staan Patrick Gerrits. Patrick! Ja, geloof ik durf hier nog net zo te staan. Patrick! Ja, goed, die club die nemen zich altijd zelf voor, dus ik ga er niks aan toevoegen. De club moet meersen. En ik ga even kijken naar de titel. Nu weet ik het. Nu weet ik het, ja! Bios en deuren is een gooie keel. Hij heeft het slappensasje, alleen zijn kiek het scheel. De klok ging op receptie, volgeschot gebruik. Maar extra een paar pilsjes en zeker in de struik. Want groente dat is lekker, toch al van een verlang. Dat zat al op een zesje en whisky wat ze zag. Nu weet ik het, ik ken dit de paarden. Van de dame van de kroon. Heel hoge stover danken, want wat lekker is niet groot. Weer regen naar de mug, het bisschop wel niet maar is. Ik ken u, zegt de bisschop, zit hier met die neer geweest. Vind ik het even voor hem, want dat houdt voor de een verwacht. Is niet goed zo gedaan, en dit is wat is dat. Nu weet ik het, ik ken dit goed, de paardenclub veel hoger samen zien aan zien. Nu weet ik het, ik ken dit goed, de paardenclub veel oude jaar niks aan de brief. Dus loop maar neer, als het mij niet los kinderen. Ik ken dit goed, van boeten en van binnen. Nu weet ik het, ik ken dit goed, de paardenclub was ik verrast. Ik was er was. Ik zou eigenlijk willen dat ze heel even toch hier op deze zaal kwamen komen kijken. De club ook eerst de attributenruimte gevonden achter de bühne. Nou, hier staat echt alles op de bühne wat maar kan. Een naaimachine, een trapladder, een graaftak, paspullen. Ik weet eigenlijk niet waar allemaal, maar ze hebben de boel afgebroken. Ik dacht altijd dat het die lui uit zusteren waren die eigenlijk de rotzooi kwamen maken. Maar het is dit jaar met grote winnaar geworden. De club ook Meersen. Ja, Frans.